dit is ons appartement. Oh, is klein. Maar best wel te doen. Nou. Die deur... Nee, de deur doe ik ook niet open, want ik denk dan dat ik vergast word. Dit is de slaapkamer. Oh, met een Elin, we hebben een kast. Met een kluis, zonder sleutel. Oh, maar het klopt allemaal wel. Ja, prachtig. Nou, dan ben ik zelf. Hallo. En dan is dit ons balkonnetje. Zo. En dan dit is het straatje waar we op uitkijken.